ons, die is nog van de oude eigenaren. Oh! Ja. Want weet toch, er zit een heel verhaal aan vast. Nee, die is niet van ons. Maar jullie hebben hem maar laten staan? Ja, die wordt nog opgehaald. Als de oude eigenaren met het huis klaar zijn waar ze nou wonen, dan wordt die opgehaald. Oh, op die manier? Ja. Oh! Ja. Hey, jij hebt vakantie, hè? Ja. Dus dan mag je de hele dag gewoon lekker in de pyjama rondlopen? Ja. Ja, we zijn de kerstballen op het ruimen. Ik niet, ik zit voor de televisie. Ja, jij zit voor de televisie, ja. Valerie, nu Ja, al? ja. Ik moet de hele volgende week werken, dus ja. Oh. Ik neem aan dat dat toch niet op tv komt, hè? Alleen als jij daar toestemming voor geeft. Oh my god, ik zie er echt niet uit. Nou ja, dat valt er. En waar is Edo? Werken? Geen familie van, Edo? Ritsman bedoel je? Ja? Verre familie, ja. Echt waar? Ja. Dat Ja. had ik nooit durven denken. Ja. Dat jouw man, is het jouw man of jouw vriend? Partner. Jouw partner? Ja. Dat verre familie is van de Rintje Ritsma. Ja. Is Edo ook zo'n beer van een vent? Nou, hij is wel een beetje... Is papa groot? Ja, Ja? heel goed. En is papa ook de liefste papa? Ja, Maar Edo is niet jouw papa. Edo Nee. is de papa van Autumn. weet ik, maar mijn papa die Ja, is wel maar- de liefste papa. Maar Edo is voor jou wel papa? Of een Ehm. papa? Bonuspapa. Een bonuspapa. Ja. Hey, hoe oud ben jij? 7, bijna 8. 22 februari. Dag man. Ja. Maar dat is een slimmerik, hè? Ja, als je dat maar weet. Ja, Gaat het ook goed op school? ja, Vind je school leuk? ja. Wat is er leuk aan school? Schrijven, lezen, rekenen, veilig leren lezen, Spelen. spelen, buiten spelen, met zijn vriendinnen spelen. Dus ja. Eigenlijk alles denk ik dan zo, maar... Daar kun je trots op zijn, mama. Ja, dat ben ik ook. Ja. En Autumn, hoe oud is die? 6. Zes. Ja. Oh, dus je bent ook nog eens grote zus. Ja. Dag man. Ja. Ben je dan ook de verstandigste van de twee? Ja. Dag man. Ja. Is ze ook al een beetje zelfstandig? Ja, ze is Ja? heel zelfstandig, ja. Wat kan ze goed, mama? Dan kan ze goed rommel maken. En weer goed opruimen. Oh ja? Opruimen kan ze ook? Nee. Hé, maar dat is nog eens een brave hond, want onze geluidsman Frank die maakt zich altijd grote zorgen als hij weer een hond ziet. Van wat gaat dat aan volume opleveren? Maar Ja. dit is wel een hele brave. Ja, hij is meer bang dan... hè? Oh. Oh. En wat hadden jullie nog meer voor plannen? Vandaag? Al het speelgoed opruimen boven. Ja. Alles sorteren. Staat heel laag op jouw lijstje voor vandaag, denk ik, hè? Het Ja. speelgoed opruimen. Ja. Ja. Maar wat? En Ja, vandaag blijft mijn zusje hier slapen. dat vind je wel gezellig? Ja. Ja? Ja, vind je altijd gezellig hè, als jullie samen kunnen zijn. Ja, want is dat soms een beetje lastig dan? Nee, ze is normaal gesproken bij haar moeder, zeg maar. Ja? En 1 keer om de zoveel tijd is ze dan hier. Dus ja, en omdat we morgen allebei vrij hebben, komt ze vandaag hier slapen. Hè? Ja. Dus dan is Autumn eigenlijk jouw bonusdochter. Ja. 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 En jullie kunnen het goed vinden met elkaar. Ja. Ja, heel goed hè. Gelukkig. En ik heb ook nog iemand bij papa die heet Saskia. Mijn hele goede vriendin. En papa's heel... Bonusmama. Bonusmama. Mama bedoel ik. En papa's vriendin. En Saskia, met Saskia gaat het ook heel leuk. Ja. Nou, wat wil je nog En meer? ze is niks, hè? 29. Hoe oud is ze? 29. 29. Ja. Dat is wel een beetje jong voor bonusmoeder. Als ze maar lief is Ja, en dat is het leuk. belangrijkste hè. Ja, ze is ook lief en leuk. Hey, en mama Valerie, Ja. wat doe jij voor werk? Ik werk in de zorg. Oh, Ja. Verpleeg
afdeling. En je hebt nu even vrij. Ja, ik heb... wat hebben we vandaag Vakantie. eigenlijk? Ik ben helemaal in de war met de dagen. Woensdag? Ik ook. Dinsdag? Ik ook. Dinsdag. Het is dinsdag vandaag. Oh ja, ik heb gisteren gewerkt en ik moet komend weekend werken en dan heb ik 2 dagjes vrij. Dus, ja. En hoe doe je dat dan? Is Edo dan in de weekenden? Ja, en ze gaat meestal in de weekenden wat ik moet werken is ze bij haar vader. En de weekenden wat ik vrij heb is ze hier. Dus Ja. dat hebben we allemaal goed geregeld, hè? Ja. Dus jij hebt eigenlijk... jij hebt een 2 huizen heb jij. Ja. Eigenlijk nog meer. Heb je nou ook wel eens... hoezo eigenlijk nog meer? Bij mijn tante, bij opa en oma, bij de andere oma in de flat. Allemaal. Maar heb je dan ook sleep je dan steeds een koffertje achter je aan? Ja. Zo eentje op wielen? Ja. Dacht ik al. Een kleintje maar van je knuffels en zo, hè? Ja. Als je bij oma gaat slapen of zo. Maar heb je dan overal een tandenborstel staan? Of neem je die altijd mee? Bij oma, ik heb overal een tandenborstel staan, behalve bij mijn tante. Ja, die moet je dan meenemen als je bij tante gaat Ja. slapen. Hè? En het gebeurt niet zo vaak, omdat tante soms heel erg druk heeft. Hey, maar Wat? Jenna, Ja. vergeet je dan ook wel eens wat? Soms. Zelda. Zelden. Ja. Maar vergeet je nooit eens een knuffel of zo? Nee? Laatst ben je knuffel toch vergeten toen je naar papa ging? Ja, Ja, mijn Ja. lievelings. de Ja. lievelingsknuffel. Wacht, ik ga hem er even bij. Ja, haal hem er even bij, want knuffels zijn heel belangrijk. Ja. Er worden zelfs reclamespotjes over gemaakt als het kindje de knuffel kwijt Oh is. ja, dan is Ik kan me dat drama. ook nog herinneren uit een lang verleden, dat als de knuffel vergeten was, dan moest er nog iemand gaan rijden met een auto. Ja, dat hadden wij ook, hè? En dat is de lievelings. Oeh. Ja, dat is de lievelings. Dat is de lievelings. Heeft hij een naam? Ja, kleine boe. Kleine wat? Kleine boe. Kleine Bo. Dit is grote boel en dat is kleine boel. Ik klik dit uit. Maar hoe oud is grote Bo dan? 10. Ja, Want ik denk dan is grote Bo er al langer dan kleine Bo. Ja, kleine boe is nog 0. Ja, Ja. die wordt ook niet ouder eigenlijk. Nee. Nee. Nee, heb je wel al 7 jaar. hè? Ja, en die gaat ook nooit dood en wordt ook nooit ziek, want die heeft natuurlijk een knuffel. precies. Maar kleine Bo gaat af en toe wel in de wasmachine. Ja, Oké. heel zelden. Is Heel- pas Ja, dat geweest. moeten we dan stiekem doen, want anders dan, hè? Ja, Ja, dan denkt mama zo van nu is het Nou, tijd wordt voor het kleine tijd Bo voor- om ja, weer even... precies. ja. Ja. Ja, ik heb kleine boe pas in de was gedaan en dus daarom is het nou mooi schoon. Behalve hier, want dit is nog schmink van de carnaval en dat gaat er niet meer vanaf. Oké. Maar dat is ook niet erg, hè? Een beetje Nee. schmink van de carnaval. Want als je dan naar kleine Bo kijkt, dan denk je van dat was leuk toen met de carnaval. Ja. En ze ruikt ook wel helemaal lekker. Ja, ze ruikt naar jouw bed, denk ik, hè? Ja. Zie ik dat nou goed, Jenna? Heb jij ook schaduw op? Ja. Af en toe, ja, doet ze zich wel een Ik spiegel. heb een make-up doen. Komt nou de beautycase erbij, mama? De keer erbij, ja. Oh, hier staat hij. Kevin! Oh, kijk. Gaat hij nou ook overal mee naartoe? Ja. Behalve, Nee. behalve naar pap. Ja, Nee. dat komt echt goed, Ja. Heeft ze jou ook alles opgemaakt? Ze heeft mij alles opgemaakt, ja. En toen ben je daarna gewoon naar je werk gegaan, zeker? Nee, ik heb me eerst moeten wassen. Hallo, dames. Huh? Wat is je... Ik moet zeggen, Jenna, Ja? de kleur die je nou op hebt, die past heel goed. Heb je een lievelingskleur? Ja, rood en paars. Oh, paars lijkt me ook wel... Ja. Ja, en ik heb nog meer make-up boven staan. Maar heb je ook iets van lipgloss op nu? Of lippenstift? Of lijkt dat maar zo? Ik heb het gisteren opgedaan zonder te wassen, ja. Gaat ze dan met Soms wel, ja. gaat ze slapen met een opgemaakte... Soms wel. Oké. Helaas. Moet je dan de kussen slopen? Ja. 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 Maar nou heb je toch geen lippenstift op? Maar aan de andere kant, Valerie, wat is er nou leuker
dan een meisje dat ook echt Ja, meisje is. ja. Niks, hè? Ja, niks. Volgens mij hebben jullie het super gezellig. Ja. 2 jongens en de konijnen, 2 konijnen. 5 meisjes. Nee, eigenlijk 150 denk ik. Nou, 150 zou wel erg veel zijn als die 150... Want al die knuffels boven zijn ook Oh, meisjes. zo, oké, ja. Ja. En 2 konijnen, dat zijn Saartje en Fleurtje. Dat zijn andere knuffels. Nee, die zijn echt. Dat zijn Oh. ook echte konijnen ook nog. En voor de kerst waren het er 3 of waren het er Nee, toen? toen waren het er gewoon ook nog 2. Ja, nee, dat doen we niet aan. Vind ik zielig. Ja. Hey, ik vond het zo gezellig. Jij ook, hè? Ze doet alsof het de gewoonste zaak Ja, van de ze wereld is is, heel, hè? ja, heel Er staat een sociaal. camera voor de deur Ja. en Jenna vertrekt geen spier. Nee, De knuffel komt erbij, de make-up komt erbij. Ja, ik buig voor jou, want ik vind het een prestatie. Ja. En je hebt zelfs een gouden kettingje met de Ja. J van Jenna. ja. En Nee. Nog kaarsoorbellen. ik heb superveel nog boven liggen, wacht. Ik wil alles laten zien, sorry. Ja, de familiejuwelen komen er ook nog bij. Maar zullen we dat als mysterie houden? Ja? Want onze tijd zit erop. Oké, Wij maken... Oh, kijk nou toch. Och. een echt meisje. Ja. Ja. Dit zijn ze. Hier zitten mijn oorbellen in. Dit zijn mijn oorbellen die ik altijd al aan had. Deze, maar die heb ik al heel lang uit. Ja, Nou, Jenna, je hebt alle kijkers. Heb je, denk ik nu, die zitten allemaal zo van... Oh, wat. Zo'n dochter wil ik ook. Dat denk ik ook. En zo bescheiden! ja.